My own brothers died tragically as well, truth be told. It was 1868, and me and my older brothers were pulling a tidy profit running cattle into Juarez, Mexico. One night after my brothers retired for the evening, I found a little poker game in a cantina with a couple of cowboys. And I just couldn't lose. I even won an old Spanish coin that had to be 100 years old. Well, I was mighty pleased with myself the next morning as my brothers and I rode for Texas. But before we crossed the border, those cowboys caught up with us. It was Johnny Ringo, Roscoe Bob Bryant, and another asshole named Jim. They wanted their money back and everything else we had, including our lives, as those boys didn't want us coming for them later. Bob put that old Spanish coin in my mouth and said, "I won't have it said that I left you with nothing, boy." Oh, wow. Well, those horses bolted, and there we hung as those bastards rode away. The branch finally snapped under the weight of the three of us, but being my older brothers were bigger and heavier, they were already dead. And right then I swore to myself that I would avenge them. Ringo you know about. But Bob eluded me, until I heard he was riding with the Wild Bunch. Oké, dus Bob, Ringo en nog een andere gozer Jim, die probeerden mij en mijn broers op te hangen. En dat is eigenlijk gelukt. Tenminste, onze twee broers, ja onze, jullie en de mijne, zeg maar, we zitten samen in dit spel natuurlijk. Dus Silas' de twee broers werden opgehangen en Silas heeft het gelukkig overleefd. We hebben een of andere Spaanse oude munt die jullie zagen in het filmpje. En nu gaan we achter de Wild Bunch aan. Dat is een andere gang, een bende. En daar zit Bob nu in. Bob die ons probeerde op te hangen. Dus we weten nu wat er is gebeurd met ons. En we gaan achter Bob aan die nu dus bij de Wild Bunch zit. En we zijn dus nu achter de Wild Bunch aan het... Ever since they left their hideout in the Bighorn Mountains. Oké, we zitten dus, zoals ik nog... Butch Cassidy. They were a loose association of outlaws who robbed banks and trains from Colorado to Montana. Among them was the Sundance Kid, and that murderous hombre I was tracking, Roscoe Bob Bryant. Were you a part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch? No, boy. A circus like that would have slowed me down. Besides, I wanted Bryant all to myself. I'd heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. I figured the Wild Bunch would likely hit such a treasure, and by God, I figured right. Oké, we zitten dus vlak bij de Wild Bunch en ze zijn een trein aan het beroven. En de leider van de... Oh, They blew the bridge with the intention of forcing the train to stop. Oh, wow. Juist, dat probeerden ze dus te doen. The Wild Bunch was likely in the still intact part of the train high above. So I had no choice but to make my way up through the passenger cars dangling down. I was determined to make that sumbitch Bob pay for what he did to my brothers. Juist, we gaan zeker Bob laten betalen met zijn leven voor wat hij ons aan heeft gedaan. En onze broers, hij heeft onze broers vermoord en ons ook proberen te vermoorden. En dit is gekke werk. We zitten in de wagons die neerstorten. Een sawed-off rifle. Dus de afgezaagd stuk van een rifle. Ik weet niet of we daar wat aan hebben. Laten we maar gewoon bij onze wapens houden die we al hadden. Dus de leider van de Wild Bunch is Butch Cassidy. En in de Wild Bunch zitten dus de Bob, waar we achteraan zijn aan het gaan. En de Sundance Kid. En Butch Cassidy en de Sundance Kid is ook een hele bekende film. Dus misschien kennen jullie die daar wel van. Stack 'em high. Extra damage. Oké, ja, extra damage als we een combo maken. Dat is handig. Oh wow, ik hoor mensen. Oh. Well, I made my way off unscathed and came upon a few members of the gang and had no choice but to dispatch them. From there, I had to negotiate an even more precarious route. But first, I would need to get my ass out of there. Okay, woohoo! Oh! Oh, wow. I jumped from the frying pan into the fire as the train was clearly fixing to fall.
I had found the gang, Oh, yes. but in order to find old Bob, I needed to fight my way forward past a whole passel of desperados. We hebben onze gouden revolvers weer terug. Outside, inside, any way I could, I made my way towards my prey. Well, what about the passengers? It was mostly a freight train, as I recall. There were no passengers aboard that day. Oh wauw, ja, de slow motion. En hallo. Oh yeah, headshot. Dus we zijn van de achterkant van de trein helemaal naar voren aan het lopen. Over de kapotte brug. Ben As I benieuwd. mentioned before, I am not fond of heights. But I was too busy dodging bullets to worry about falling to my death. Juist, laten we maar niet zorgen dat we gaan vallen. Dat is niet zo best. Odds were I was likely to die that day anyway. So I was determined to take down as many of those bastards as I could. Oh. Waar worden we nou vandaan geschoten? Oh, daarboven. Ah, we kunnen hier het land op. Times it was like shooting ducks in a shooting gallery. The only difference is these damn ducks shot. Wauw. Ik dacht dat hij al dood was, maar hij had een paar kogels nodig. Helaas, sorry jongens. Laten we dat nog een keer proberen. Waar is hij? Oh. Hallo. Haha, boom. Oh, wauw. Die hele trein is naar de Filistijnen. Maar we hebben wel weer een secret. Even kijken. Oh, we kunnen hier de ladder omhoog. I kept hoping the law would show up and give me a You mean hand. like that giant Pinkerton posse that I read about? Did they come riding in, guns a-blazing to help? Blijkbaar is nog een andere bende, de Pinkertons, die de Wild Bunch proberen te krijgen. Ja, dit zullen wel de Pinkertons zijn dan. Oh, wauw. Wauw, het is dus echt een soort gangfight. From the Pinkertons? No, son. I had to fight the Wild Bunch all by my lonesome, as usual. Oh, de Pinkertons waren er helemaal niet. Heel raar. Oh, er zit nog iemand achter ons. Dus de Pinkertons waren er helemaal niet en die kunnen ons ook niet helpen. We moeten dit helemaal in ons eentje doen. Maar dat is geen probleem, want we zijn Silas Greaves en we kunnen alles. Goedemorgen. Oh wauw, hij is dood gegaan staand tegen een muur of een deur. Cool. Oh wauw, wow. My guess is those dime novels didn't portray this as it happened. Hey, we zijn in een grot nu. Oh, het zal wel een tunnel zijn, een treintunnel natuurlijk. Only a few stragglers Oh yeah. were left, and I had to cut them down pronto if I was going to stay on old Bob's trail. Ah, we hebben weer de Gatling gun. Oh yeah. Oh, hier komen er een paar. Hallo. Willen jullie ook een paar kogels? Ja, alsjeblieft hoor. Ik blijf gewoon lekker sprayen. Oh. Wauw. De trein komt wel heel dichtbij. Those guns, I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. But the only survivor who welcomed me was George Flat-Nosed Curry. Who was he? The fastest gun in the gang. Right Uh-oh. after Sundance, I mean. And Kid Curry, and maybe Elsie Lay. Though some folks might dispute that. Oké, dit is dus een van de snelste cowboys in de Wild Bunch gang. En die moeten we nu vechten. Want hij is nog de enige die hier was. Helaas kunnen we Bob niet vinden. Uh-oh, kom op snel. On Yes! that very same day, Butch Cassidy and the Sundance Kid decided to leave the Wild Bunch behind and decamped for South America.
Oké. We hebben dus... Aha. Oké. They ended up living down there for many years, but I'm sure you already know all about that. Oké. We gingen achter Bob aan, maar in plaats daarvan kwamen we George Flatnose Curry tegen. En die hebben we ook eventjes hard afgestraft. We gaan nu denk ik achter Butch Cassidy, Bob, Roscoe Bryant en... even kijken, wie was die andere? De Sundance Kid. Daar gaan we dus achteraan.